Het tekort aan vakmensen docht er moet een breed veld voor. De meeste vraag is er naar technische mensen en ICT'ers. Maar ook voor ervaren onderhoudsmonteurs, elektriciëns, timmermannen en verpleegkundigen is er genoeg werk. Mensen die correct van squallen komen, kunnen dat gat nog net opvullen. Het zijn jonge mensen die hebben nog net zo volle kennis en ervaring en dat draait ze wat kwijt. Ze moeten dat leren in de praktijk. De meeste squallen doen wel haar best om de aansluiting tussen haar opleidings- en de arbeidsmarkt te verbeteren, toch nauwer met bedrijven te werken. Die samenwerking, dat was veel meer maatwerk. Dus die bedrijven kunnen veel beter bepalen van wat wij doen in het onderwijs. Die krijgen die jongens veel eerder te zien. En daarnaast, die jongens, die studenten van ons, ja, die komen veel eerder bij de bedrijven. Dus die merken, die voelen daar hoe prachtig het is om in die techniek wat te doen. Smit verneemt dat het imago van technische vakken nog wel wat omheen kan. Maar werkjouwers moeten ook net altijd het hoogste niveau vregen. Het bedrijfsleven dat wil niveau 4, maar niveau 2, niveau 3, daar ben ik vakmensen. Die hebben wat meer tijd nodig, maar die kennen wel naar niveau 4. Dat ken ik wel, maar daar moeten we wel investeren. Bij het Friesland College binnen die enthousiaste talenten wel te vinden. Ik ben aan het leren van timmerman. Als ik doe wat ik leuk vind, dan ben ik gelukkig. Lasmotec uit Serhusterveen zet vooral biogasinstallaties en machines van de zuivelindustrie in elkaar. Alleen nog ervaren vakmensen kennen het doen. Zolang die nog dreig te vinden binnen, lossen ze het oors op. Wij leiden de jongens hier zelf op. We zieken ze zelf op via de squallen of via kennissen, dat ik wel. En dan jouwen ze hier een opleiding.